Papa ka machuan. Away Juana. Tingso. Ulit denge. Sorry, Sissy. Wrong number. Try again, eh? Hey, die kang. Dat is ik. Hoera Jules. Now understand ko sa Sissy? Ja. Moet mijn keer ko warm maken met varig. Dat is ik en Juana. Oh! Rachul, ook al zit in de Suni. Kijk hier, bro. Ik is nog bezig om verkouden te krijgen, man. Ik zie hier remmer ja wat voor een man kan jagen. Maar de auntie, wat er altijd helpt. Yo, massa, auntie. Ja, ze maakt altijd met mij gezond. Yo, wat is haar naam? Antibiotica. People say some stuff doesn't look straight in the train. That's what you do is